De vecht die vrolijk door het landschap slingert en de rust. Heerlijk. Vroeger was dat hier trouwens wel anders. Toen was het leven hier in Farsen niet zo makkelijk en was men overgeleverd aan de grillen van de vecht. De vecht overstroomde regelmatig en sloot dan hele delen van het buurtschap af van de buitenwereld. Maar goed, alhoewel de wilde rivier vaak voor overlast zorgde, werd daar ook handig gebruik van gemaakt. Zo stond hier in Farsen, op de plek waar de vecht en de regge samenkomen, vroeger boerderij en schippersherberg Dunnewind. Schippersherbergen vond je trouwens op vele plekken langs de vecht. Meestal langs ondiepe plekken in de rivier. Hier stond het water zo laag dat boten